Wanneer de motoren uitvallen van een groot schip door een blackout, dan is er geen houden meer aan. Het overkwam de van Hongkong afkomstige bulkcarrier Grand Amanda voor Terneuzen. Het met ijzererts geladen schip, 229 meter lang en 32 meter breed, liep vast op een zandbank. Sleeboten van Multraship en Smith wisten de bulkcarrier binnen ruim 1 uur vlot te trekken. De Grand Amanda moest voor Terneuzen gedeeltelijk gelost worden om naar Gent te kunnen varen. De waterverplaatsing van het containerschip heeft er waarschijnlijk aan meegewerkt om de Grand Amanda vlot te trekken. Om 14 uur begon kraan 11 van Ovet met de lossing van de Grand Amanda.